Welkom. Nou gaan we kijken naar nucleofiele eliminatiereacties. Ja, dat is ook weer een hele mond vol. Een eliminatiereactie is een omgekeerde reactie, zoals we kennen van een additiereactie. En je weet, bij een additiereactie, ja, daar gingen we vaak een dubbele binding in een koolstofketen gebruiken om daar extra atomen bij te stoppen, die dubbele binding open te breken. Hier doen we het tegenovergestelde. Dus die dubbele binding die gaan we juist creëren. In ons eindproduct zit dus een koolstofketen waar dus een nieuwe dubbele binding in terecht komt. Ook hier hebben we weer E1 en E2 mechanismen waar we naar gaan kijken. En ja, ik heb ze in één keer opgeschreven, want ze lijken heel erg sterk op de SN1 en de SN2 reacties. Alleen dan natuurlijk andersom. Want wij hebben een eliminatiereactie en geen substitutiereactie. Ik heb hier aan de linkerkant, ja, heb ik de E1 mechanisme heb ik opgeschreven. Dat verloopt in twee stappen, zelfde zoals de SN1 reacties mechanisme. En wat we hier nog van weten van het SN1 mechanisme is dat het tussenproduct is aanwezig. En dat geldt hier natuurlijk ook. We hebben een situatie, we hebben hier een koolstofketen. Je ziet een lange vertakte koolstofketen met een bromatoom eraan. Dat bromatoom dat neemt het bindende elektronenpaar in zich op. Ja, dat wordt een bromide-ion. En we krijgen dus weer het ons nu hopelijk wel bekende carbocation. Ja, dit carbocation, ja, dat is stabiel. Want het is vertakt, hè? Dit C-atoom, dat is vrij goed vertakt. Hoe meer vertakkingen, ja, ze zeggen in de literatuur ook wel, hoe meer gesubstitueerd dat koolstofatoom is, des te stabieler is het als carbocation. Dat carbocation, ja, dat wordt dan aangevallen, zoals we dat noemen, door een OH-min. Door een OH-deeltje, een OH-ion. En dat valt dat waterstofatoom hier aan het andere koolstofatoom, ja, wat dus niet de pluslading heeft, valt het aan en je ziet, ja, dat overspringen van die elektronen, die zorgen voor nieuwe bindingen. Dat OH-min dat neemt dus, ja, dat neemt dus dat waterstof in zich op. De binding tussen koolstof en waterstof, dat wordt mijn nieuwe dubbele binding. En dan ontstaat er OH-min plus die H+, en dat wordt natuurlijk H2O. En hier hebben we dus op één keer een alkeen gekregen. En die dubbele binding is dus, dat is iets wat we hier natuurlijk bij de eliminatie vaker gaan zien. Wat moet je weten? Nou, die eerste stap is weer langzaam. Ja, dus de concentratie van deze beginstof bepaalt de reactie. En niet de concentratie van OH-ionen. Die hebben daar geen invloed op, omdat de tweede stap heel erg snel is. Kijken we naar de E2-reactie, dan lijkt dat ook wel vrij op wat we eerder hebben gezien. Namelijk op een SN2-reactiemechanisme. We beginnen hier echter, hè, met een iets andere situatie. We beginnen hier ook weer met een ethaanmolecuul waar een bromatoom op zit. Dus een halogeen is dat vaak. En we zien hier ook weer een aanval van het OH-ion. Dat OH-ion dat valt hier een waterstofatoom aan. Wat niet op het koolstofatoom zit, waar het bromatoom op gebonden is. Zoals bij een SN2-reactie hadden we te maken met ruimtelijke hindering. Ja, dan konden we grote zijgroepen die verstoorden de aanval in dat SN2-mechanisme. Hier is het natuurlijk niet het geval, want dat OH-ion dat valt dat waterstofatoom aan de buitenkant aan. Dus hier is geen sprake van ruimtelijke hindering. Nou, dan krijgen we weer dat bekende overgangstoestand, die we dus niet kunnen aantonen. Dit is meer om een idee te krijgen hoe dit werkt, waarin ik dus met stippenlijnen heb aangegeven, ja, bindingen die er, zeg maar, zo net wel, net niet zijn, half. Dat is natuurlijk, dat is een beetje een raar praatje. Dit hele deeltje heeft dan een minlading en dan kom ik uiteindelijk, ja, op mijn eindproducten. En dat is dan natuurlijk een ethene. Ja, met weer een dubbele binding. Het bromide-ion, wat hiervan af is gehaald. Ja, en ik hou water over, want dat water, ja, dat komt natuurlijk in hetzelfde als mijn E1-reactie die ik net heb besproken. Van mijn OH- plus mijn H+. Goed,
Twee eliminaties, ja. In een van de volgende filmpjes gaan we kijken naar hoe kunnen we de snelheid nou regelen. Ja, wat is van invloed? Daar hebben we het natuurlijk al eerder over gehad, maar ik zet het voor jou mooi op een rijtje. En dan gaan we ook kijken van wat is nou de competitie? Waarom gaat in de ene situatie de reactie hier naar rechts en niet naar links? Ja, zodat we dus... daar ga ik in een van de volgende filmpjes naar kijken. Heb je vragen, zet ze in de comments. Ja, misschien wil je subscriben of is dit filmpje misschien een interessante keuze van YouTube. In ieder geval, heel veel succes!